Een primeur in Friesland. Joert weer voor het eerst een Frieske dwarpentop. Van de 1000 Friesen die het uitnodigen waren via Lotting hebben 640 haar aangemeld. Uiteindelijk winnen er haast 400 deelnemers aanwezig. Zij gongen in het WTC in Ljouwert met elkaar in peteer over de toekomst van het Frieske platteland. Op het moment zijn er een tiental thema's waar ze over praten, waaronder samenwerken, verzinnings, initiatief, betrokkenheid. Dat zijn een paar thema's waar ze op dit stuit over praten. Waar ga je hem op praten? Nou, er waren een aantal vragen gesteld en dat ging een beetje over wat wij zelf denken, wat wij in kunnen brengen in onze dorpen en wat belangrijk is. Ja, dit is een geweldig unieke nieuwe vorm van burgerparticipatie. Maar zo'n, 1000 hebben we het helemaal, maar honderden misken binnen waar praten over wat er speelt en wat er werkelijk de zwaargen binnen. Ja, dat is heel mooi. De deelnemers praten in lietse groepjes met elkaar. Ze krijgen een tal vragen mee, maar mag je Excel-thema's aandragen. Wij zijn ook heel klein, dus ik snap ook wel dat het gewoon veel breder kijken. Met die ene school die er nog is. Nou, ik denk dat hele grote burgers heel goed weten wat ze belangrijk vinden. Hè? En dit is een moment dat zij gewoon dat ik ze kennen en dat ze er verder mag gaan kennen. En dat is heel belangrijk, denk ik. Vele discussies, ik? Nee, net fel. Ik merk dat Miske vooral heel grote herkenningsje bij, maar... Is dit nou een weerspiegeling van de mierskip in Friesland? Zou dat dan zo mooi zeggen? Wij hebben wel bezocht om inderdaad dat is maar inlating gaan. Dus wij weten net water correct inlaten is. Maar dit is wel een goede weerspiegeling van mierskip. Ja. Uiteindelijk is er een top 10 van wichtigste onderwerpen maken. De bijeenkomsten moet 2 jaar een vervolg krijgen. Manje in Friesland Joert meer over de uitkomsten van de Frieske dwarpentop.